Sinterklaas is weer in het land. En na de intocht in Gorinchem zaterdag konden de Venraysche kinderen hem zondagmiddag toezwaaien. Ik zag het gisteren op de televisie, maar wat was het koud, hè? Het was wel fris, ja, maar het was ook heel wisselend het weer. Hè. We hebben even een zonnetje gehad en toen gingen we naar Gorinchem. En nou, daar kwam er toch een bak water omlaag. Maar ja, zoals altijd, hè, het is goed gekomen. En nu schijnt hier in Venray het zonnetje, dat is toch fantastisch? Nou, dat is geweldig. En vorig jaar scheen hier ook al de zon. Het lijkt bijna wel of hier altijd de zon schijnt in Venray, hè. Sinterklaas, je hebt ook een paar van die pieten meegenomen naar Venray. Hoe was het zo op die boot? Want wij hebben zoveel moois gezien. Het was koud en het was spannend. Maar gelukkig zijn we gisteren toch op tijd in Nederland gearriveerd. Ja, zeker. We hebben echt geluk gehad. Dat was heel spannend, want dat boek, dat vonden wij zo spannend in Nederland. Al die namen, staan die er nou ook daadwerkelijk in? Nou ja, weet je, er was natuurlijk een methode, hè, dat was wel heel slim van het journaal, hè, van het Sinterklaasjournaal. Daar werd dus medegedeeld, want mijn Pieter die hadden dat gedigitaliseerd. Hè, dus je kon digitaal je naam doorgeven. Nou, en nu weet ik dat heel veel kinderen dat gedaan hebben. En toen ben ik de lijst nagegaan en alle gaten die erin zaten, dacht ik, oh, wacht, ik ben Anne nog vergeten. Oh, en Tim staat er nog niet in. En zo heb ik alles aangevuld uiteindelijk, hè. Dus ja, het is helemaal goed gekomen. Het is helemaal gevuld. En die prachtige kleren die zijn schoongewassen, want dat was ook spannend. Ja, ruik maar even hoor, het is weer helemaal fris. Ja, het ruikt heerlijk. Maar u staat hier in Venray, hè? Hoe vindt u dat om weer hier in Venray te mogen zijn? Nou, het is natuurlijk wel heel bijzonder, hè, want ik kom hier al sinds 1888. Dus ja, ik voel me altijd heel welkom hier. Dus ik ben zeer blij dat ik vandaag weer samen met mijn hele gezelschap hier dadelijk de intocht mag doen voor de Venraysche kinderen. Ja, nee, dat maakt mij wel echt heel erg blij man hoor, zeker, zeker. Zien we dan u nog vaker in Venray? Ja, zeker, zeker. Moet ik even nadenken. Ja, de agenda, Piet, is er niet, maar even denken. Ja, ik weet het weer. Op de 25e, dat is volgende week zaterdag, dan heb ik een aantal Pieten gevraagd. Ga alsjeblieft tussen 1 en 3 even rondlopen in het dorp. Dus als je Pieten wil ontmoeten, kom dan naar het dorp. Dan hebben we nog de 26e. Dan is er een... nou ja, eerst leek dat op een meet and Piet. Maar dat wordt toch een meet and greet met de Sint. Want ik heb zelf ook even in de agenda gekeken. En ergens in het eind van de middag zal ik ook op het Schouwburgplein zijn op 26 november. En tevens zijn dan alle winkels open. Dus je kunt winkelen en Sinterklaas ontmoeten. Dus ja, wat wil je nog meer? Op, moet ik even denken hoor, 2 december. Nog even in de binnentuin bij het gemeentehuis. Van 1 tot 4, echt super. De tocht trok met vele pieten en met Meska Sint-Petersbanden, schutterij Zandtakker en een huifkar vol kinderen door het dorp. Waarom zit jij hier in deze wagen? Omdat ik de kleurwedstrijd heb gewonnen. En dan zit mama bij je, maar wat gaan jullie eigenlijk doen in deze huifkar? Wat is het plan? Weet je dat, Lizzie? We gaan rondrijden door het dorp. Veel plezier, hè? De activiteiten van Sinterklaas zijn op de website van de Sint-Nicolaasgilde te vinden.